Het wie juridisch jongen een ingewikkelde zaak, maar na bestudering van het inspectierapport van Veiligheid en Justitie komt het Iepenbier ministerie tot de conclusie dat er wel sprake was van nalatigheid van de eigenaren, maar net van strafbare feiten. En als je geen strafbaar feit pleegt, dan gaan wij dus geen onderzoek doen, laat staan dat we iemand zouden gaan vervolgen. Dus wat ons betreft is daarmee die kant van de zaak afgedaan. In oktober verleden jaar komt bij de Gruttebron op de kelders in Ljouwert een 24-jarige student troch verstikking om het libben. 4 winkels en tal van wenten geen verlen. De Ljouwerter ondernemer Wiep Veddema hier een kapperszaak en tal van appartementen onder de kelders. Veddema is opgelucht dat er geen extra onderzoek komt. We kunnen er nu hopelijk een punt achter zetten en ik hoop dat zoiets, zeker met de kennis van nu, nooit weer zal gebeuren. Uit het derde inspectierapport kwam al naar voren dat het pand net voldie aan de bronveiligens. En daardoor kon de bron in kwarte tijd omheen slaan en hier het slachtoffer volle minder tijd om te ontkomen. Toch is dat voor het Iepenbier ministerie geen reden voor verder onderzoek. De vraag is niet, voldeden de panden aan de eisen, zijn die eigenaren nalatig geweest, maar het strafrecht vraagt, dood door schuld vraagt, dat ze aanmerkelijk verwijtbaar nalatig zijn geweest. Dat je ze er een ernstig verwijt van een grove nalatigheid kunt maken. Nou, en daarvan is geen sprake. De bron is ontstaan in de kleinwinkel troch geknoei met een gaskachel. Een 39-jarige man uit Drachten wordt je voor vervolgen. Die rechtszaak is op 16 september.